Maatkasten Online. De meest betaalbare schrijnwerker van het land. Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Cato Poelmans. We hebben sinds deze week 31 nieuwe gemeenteraden in Limburg. De gemeenteraden in de 4 fusiegemeenten worden pas op 2 januari geïnstalleerd. En dan zijn er nog Alke, Sint-Truiden en Mazeik, waar klachten bij de Raad voor Verkiezingsbetwistingen roet in het eten gooien. Vandaag zijn Yves Lambrechts van de politieke redactie en Miranda Gijzen van de regio-redactie te gast in de studio. Miranda, ik ga even bij jou beginnen, want jouw avonden zitten tegenwoordig stampvol met allemaal installaties van gemeenteraden. Hè? Dat klopt, Cato. In 31 van de 38 Limburgse gemeenten worden deze week de nieuwe gemeenteraden geïnstalleerd. En dat verloopt volgens een strikte procedure. In elke gemeenteraad dus elke avond hetzelfde. Ja, dat met andere mensen weliswaar, maar... Wel met andere mensen, dat klopt. Men begint eigenlijk eerst met het onderzoeken van de geloofsbrieven van alle raadsleden die daar de eed komen afleggen. En dat wil niet zeggen dat men nagaat of je atheïst bent of christelijk, maar wel of je een job hebt die verenigbaar is met het mandaat van een raadslid, of je een vlekkeloos attest hebt van goed gedrag en zeden en zo verder. Als dat onderzocht is, mogen alle raadsleden de eed afleggen en daarna worden de voorgedragen schepenen verkozen en mogen die de eed afleggen samen met de burgemeester, de aangewezen burgemeester, de stemmenkampioen van de grootste partij. Maar die gaat straks dan ook formeel de eed afleggen bij gouverneur Jos Landmeters in het provinciehuis. Ja, heb je het intussen gehad met alle gemeenteraden? Wel, ik vind het toch elke avond iets speciaal. Het is een hoogdag voor al die lokale politici. Zij vertegenwoordigen de inwoners van hun gemeente. Zij bepalen het beleid in de dorpsstraat, luisteren naar de mensen hun bezorgdheden en proberen daarin een steen te verleggen binnen die gemeenteraad of binnen het schepencollege. Het is ook het niveau dat het dichtste bij ons staat. En in die zin denk ik dat wij allemaal dat als een hoogdag mogen zien. Het zijn toch mensen die stuk voor stuk hun nek willen uitsteken voor ons en voor een beter Limburg. Ja, dat klopt, Miranda. Ik heb er zelf ook een paar bijgewoond deze week. En je ziet dat er toch veel volk op afkomt, wat die betrokkenheid beklemtoont. Je ziet dat daar ook ambiance is, daar is fierheid, daar is trots. Mensen zijn blij, er is een receptie nadien. En eigenlijk, ik heb zoveel jaren in Brussel rondgelopen, maar die lokale democratie, dat is eigenlijk prachtig. Daar begint en eindigt alles. Ja, we moeten natuurlijk wel op 7 nieuwe gemeenteraden nog wachten. Er zijn er 4 bij van de fusiegemeenten en die zijn dus nog niet geïnstalleerd nu. Hè? Ja, 7 zeg je, Cato. Er zijn er 3 waar klachten, maar daar komen we waarschijnlijk nog op terug. En dan heb je de 4 nieuwe fusiegemeenten in Limburg. Hasselt, Kortesem, Tongerenburg, Loon, Bilze, Hoeselt en Tessender, Loham. Nu, zo 2 gemeenten fuseren, dat is een heel moeilijke operatie. Dat heeft met allerlei dingen, administraties, beleid, bestuur, maar zelfs tot de straatnamen te maken. Dat is een heel ingewikkeld, een heel complex gegeven, wat jaren duurt. En daarom heeft de Vlaamse wetgever gezegd, kijk, we gaan dat niet begin december. We gaan dat zoals dat vroeger was. Op 2 januari, 20 uur 's avonds, worden die gemeenteraden geïnstalleerd, dat de betrokken gemeenten iets meer tijd hebben om het een en ander op elkaar af te stemmen. Ja. Miranda, zijn er jou de afgelopen dagen dingen opgevallen bij die eedafleggingen in de verschillende gemeentes? Wel, in Kinrooi was de zaal te klein. Jo Broens is daar de titelvoerend burgemeester, maar omdat hij Vlaams minister is, moet hij zich laten vervangen. En zijn opvolger, Peter Nies, wordt daar waarnemend burgemeester. Peter Nies komt uit Molenbeersel en half Molenbeersel was in de zaal om daar de eed af te leggen. En we hebben ook vrouwelijke burgemeesters in Limburg, in Oudsbergen en in Leopoldsburg. Die 2 gemeenten krijgen voor de eerste keer een vrouwelijke burgemeester. In Oudsbergen met Ilse Wevers en in Leopoldsburg met Marleen Kaufman. Donderdagavond in Hechtel-Exel, zeer bijzonder. Daar zit maar 1 iemand in de oppositie. Een dame van Vlaams Belang. Dat worden boeiende gemeenteraden daar, denk ik. Ongetwijfeld. En ja, ook iets emotioneel in het bree van is Sietse Wils.
30 jaar de nieuwe burgemeester van Bree, van de partij Verjonging, van wijlen Jacques Gabriels ook. Ze hebben de Sjerp veroverd van CD&V, Lisbeth van der Rauweraad, tegenwoordig Ons Bree. En daar waren traantjes van emotie. Ja, dat is ook begrijpelijk. Zo'n jonge gast die 6 jaar geleden voor het eerst als gemeenteraadslid binnenkomt en dan nu plots de burgemeester van Bree wordt. Natuurlijk zijn daar emoties bij. En emoties, dat is niet leeftijdsgebonden, Miranda. Je ziet in Bree, maar ik was zelf ook in Houthalen-Helchter, waar Alain IJzermans, 21 jaar burgemeester, dan zou je denken, ja, die man is dat gewoon. Die legde zijn eed af en die riep keihard yes. Je zag het publiek ook. Dus eigenlijk 21 jaar die Sjerp, dat verandert daar niets aan. Die emoties zijn er. En dan moet je weten, Houthalen heeft zeer een moeilijk parcours, waar de coalitiepartner N-VA Buur is heel wat ruzie geweest, bedreigingen, zelfs doodsbedreigingen, mensen die niet meer wouden meedoen. Dan heeft Alain IJzermans, de nieuwe burgemeester, daar alles bij elkaar getrokken. En dan zie je toch dat dat tot een goed einde komt en dat die opluchting, die emotie bijzonder groot zijn als die installatie van die gemeenteraad gebeurt. Ja, dus in Bree hadden we een jonge gast die burgemeester wordt. In Heers hebben we dan de 75-jarige Henri Dumont die nog schepen wordt. En sowieso is Heers wel een gevalletje apart dit jaar, hè, Yves? Ja, ik zeg altijd, het is een boutade. Heers ligt niet toevallig in de buurt van Sint-Truiden en daar zijn ze nooit eigenlijk vies geweest van sommige gekkigheden. Dat zie je nu opnieuw. De lijst VLD Dumont, eigenlijk veel Dumont, die hebben 14 verkozenen. Een absolute meerderheid. Wat hebben ze daar beslist? Kijk, Christophe Pirard, de stemmenkampioen, wordt burgemeester. Nu is daar, Christophe Pirard ontkent dat, intern toch wel wat discussie geweest. En wat zie je dan? Wat is de oplossing? We gaan mandaten opknippen. En geloof het of niet, maar van de 13 andere verkozenen, die worden allemaal schepen. Ja. Zo zie je bijvoorbeeld het schepenmandaat openbare werken, zeer belangrijk in een gemeente. Dat wordt verdeeld onder 3 mensen. Sociale zaken ook onder 3 mensen. En alsof dat nog niet genoeg is, sport, toerisme, economie. 4 mensen, daar is iemand die een jaar schepen wordt, iemand een jaar en een half schepen. Idem voor jeugd en cultuur. Dus de 13 verkozenen gaan eigenlijk de volledige rit, worden die allemaal schepen. Ja, dat is te gek om los te lopen natuurlijk. Hè. Dat gaat niet. Dat is geen duurzaamheid in beleid. Waarom? Je moet inlopen. Je hebt een inloopperiode nodig. Als je die dossiers onder de knie hebt, moet je eigenlijk al aftreden plaatsmaken voor de opvolger. Dus ik vind dat persoonlijk geen echt goed systeem. Nee, en we kunnen daar ook misschien een woord op plakken. Ja, bosjespakkers, want daar lijkt het wel op, hè? Het lijkt erop, al heeft het daar wat minder mee te maken. Ik zie dat meer. We hebben daar ook een stuk bij de krant gebracht, die gedeelde mandaten. Je moet weten, in Limburg zijn er 217 schepenmandaten. Zijn er 32 opgedeeld, een 15%. Dus wat betekent dat? In de plaats dat iemand 6 jaar schepen wordt, zeg je persoon A 3 jaar en dan de volgende 3 jaar persoon B, of 4 en 2 jaar, of 5 en 1 jaar, dat gaat allemaal. Nu, in Heers hebben ze dat natuurlijk echt op stoppen getrokken, dat is niet normaal. En Christophe Pirard zegt van, kijk, dit is een weloverwogen keuze. Wij zijn een team, wij zijn als team naar de kiezer gegaan en zo willen wij ook beleid voeren. Karel de Vos, de politicoloog, heeft dat heel simpel onderuit gehaald. Die zegt, je hebt die inlooptijd nodig. Maar zo'n opknippen van schepenmandaten, extra belasting voor de administratie, moeten die mensen die schepen al leren kennen, voor de directeur van de gemeente. En hij zegt, en dat klopt wel, heel vaak zie je dat een schepenmandaat opknippen heeft 2 redenen. 1, in een meerderheid met meerdere partijen de machtsevenwicht te bewaren. Ja, je ziet dat ook in Houthalen, waar bijvoorbeeld vooruit de eerste 3 jaar een scheep en een andere partij de volgende 3 jaar. In Heers speelt dat niet, heb je maar 1 partij. En dan is dat eigenlijk om interne onvrede te camoufleren. Daar zijn 13 mensen verkozen, daar zijn maar 4 mandaten, meer gegadigden dan kandidaten. En dan zie je dat systeem eigenlijk wordt geïntroduceerd. En Christophe Pirard is natuurlijk ook iemand die weet hoe lokale politiek werkt. Die verkoopt dat, die framet dat eigenlijk als wij zijn een team. Dus als je 4 mensen hebt die schepen wordt van bijvoorbeeld jeugd en cultuur, die gaan een groepje vormen, een klein dreamteam, die gaan 6 jaar beleid voeren. En degene die dan schepen, dus wordt eigenlijk de woordvoerder, die namens dat team gaat zeggen, dat gaan we beslissen. Nu ja, dat wordt een zeer moeilijke oefening. En ik denk dat je nu al kan zeggen dat daar de volgende 6 jaar hommeles gaat komen. Iemand voelt zich goed in zijn job, moet na een jaar weg en denkt, maar ik ben eigenlijk goed bezig, ik wil blijven zitten. Dat staat wel allemaal in die voordragsakte, wie, wanneer. Maar dat gaat toch problemen veroorzaken, daar kan je nu al donder op zeggen. Ja, en voor de continuïteit lijkt het me ook niet geweldig ideaal, hè?
ja, dat tast eigenlijk de duurzaamheid van bestuur aan je. Ja, die continuïteit, die duurzaamheid, dat mensen weten, die schepen moet ik daar zijn. Ja, als dat om het jaar of 1,5 jaar verandert, dat is heel moeilijk, ook naar de bevolking. En alles wat die uitleg van Team Spirit, ja, ik geloof daar niet in. In 3 Limburgse gemeenten loopt er nog een procedure bij de Raad voor Verkiezingsbetwistingen. Dat is in Alke, in Maaseik en in Sint-Truiden. Maar het is ook niet alleen in die 3 gemeenten in Vlaanderen, hè, Yves, dat er een klacht loopt. Nee, dat klopt. Je ziet eigenlijk, als je de optelsom maakt, we hebben 280 steden en gemeenten in Vlaanderen. In een 43, dacht ik, zijn er klachten ingediend. Nu, dat is ongeveer hetzelfde aantal als in 2018, toen er andere spelregels waren. Hè. Dus de spelregels bij verkiezingen zijn veranderd. De grootste lijst mag het initiatiefrecht nemen. De kandidaat met de meeste stemmen van de grootste lijst wordt burgemeester. Dus dat heeft daar niet veel veranderd. In Limburg zie je wel, ja, 3 klachten. Je hebt het gezegd, Alke, Maaseik, Sint-Truiden. En die klachten, dat kan over allerlei dingen gaan. De meest domme dingen. In Hasselt ging het over een sticker op een auto van een kandidaat. Dat kan ook gaan over, herinner je, 12 jaar of 18 jaar geleden misschien al. Ik denk 12 jaar geleden in Kortesem, waar een kandidaat 2 handdoekjes had uitgedeeld bij een actie, mag niet. Maar het gros van de klachten gaat eigenlijk over volmachten. Ja. Dus mensen die niet in staat zijn om zelf naar het kiesbureau, je hebt dan heel vaak rusthuizen, oudere mensen die ziek zijn, die kunnen een volmacht geven aan een familielid of zo, om te gaan stemmen in hun plaats. En dan moeten ze erop vertrouwen dat degene die in hun plaats gaat stemmen natuurlijk het bolletje kleurt wat zij willen. En dat zie je dat in die 43 gemeenten in Vlaanderen, daar zit het vooral wat scheef. Daar schort er het een en ander. Ook in Alken is het daarom te doen, hè? Ja, in Alke heeft de oppositiepartij 3570, de postcode. Je ziet dat nogal eens deze verkiezingen, dat er een partij opstaat met de postcode als partijnaam. Ze hebben een klacht ingediend. Daar zijn ook rare zaken gebeurd met stembrieven en volmachten. Daar zouden volmachten geronseld zijn door de partij van de burgemeester in een rusthuis. Rusthuis Cecilia is dat eigenlijk. Ja, dat onderzoek loopt en wij moeten nu afwachten wat de Raad voor Verkiezingsbetwistingen, die gaan dat onderzoeken. Die gaan kijken, is dat gegrond of niet? En dan pas weten we hoe het daar verder kan. En ook in Maaseik, Miranda, daar had er een rusthuis iets mee te maken, blijkbaar. Dat klopt, Cato. In Maaseik heeft burgemeester Johan Tollenaar de sjerp moeten afgeven aan Gunther Heldermans van CD&V. Burgemeester Tollenaar had wel de meeste voorkeurstemmen, maar hij was niet de grootste partij op verkiezingszondag en dat lag toch een beetje gevoelig bij de burgemeester. En op de valreep heeft hij nog een klacht ingediend bij de Raad voor Verkiezingsbetwistingen tegen een kandidaat van CD&V+. Het gaat om een kandidaat-arts die patiënten heeft in het woonzorgcentrum Maaspoorten in Maaseik Centrum. En die kandidaat-arts zou volgens onze informatie ziekteattesten hebben afgeleverd voor volmachten bij haar patiënten die verblijven in dat woonzorgcentrum. Althans, dat denkt Tollenaar dat aan de hand is. En hij doet die klacht op basis van een foto waarbij zo'n ziekteattest bovenop het verkiezingsfoldertje van die kandidaat-arts ligt en waaronder nog net een volmachtbrief komt piepen en hij dus er ook van uitgaat dat die betrokken kandidaat-arts een volmachtbrief zou hebben ingevuld. Maar ondertussen heeft die kandidaat-arts op Facebook publiekelijk gereageerd en gezegd: ik heb geen enkel ziekteattest ondertekend. Kan ook niet. Binnen het woonzorgcentrum is er een bevoegde arts, een CRA-arts, die attesten alleen mag ondertekenen. Dus zij kan geen attest hebben ondertekend. En ze zegt ook: ik heb geen enkele volmacht meegenomen om te gaan stemmen. Maar dat is afwachten natuurlijk wat dat wordt. De zaak van Maaseik wordt op 18 december behandeld bij de Raad voor Verkiezingsbetwistingen en daarna zal er een uitspraak volgen. Ja, en dan ook Sint-Truiden. Je vraagt je af hoe dat ze het altijd maar weer doen daar, maar ook zij hebben weer een klacht lopen. Ja, Sint-Truiden, dat is in Limburg en in heel Vlaanderen misschien wel het mekka van hoe of waar loopt het fout. Je weet, Sint-Truiden, vooruit Ludwig van den Hoven wordt daar de nieuwe burgemeester, gaat daar orde op zaken stellen. Ja, hij kan nu al beginnen voordat hij de eed heeft afgelegd. CD&V heeft klachten ingediend, daar vooral tegen Open VLD en Vooruit, want in 14 van de 38 stembureaus zouden de PV's niet correct zijn ingevuld. Dus als die uitslag klaar is, moet een PV van opgemaakt, dat wordt geofficialiseerd. Dat zou niet correct verlopen zijn. Ook daar zie je
volmachten, weer van alles aan de hand. In de buurt van zorginstellingen zouden er een paar huisartsen, een paar dokters zeer vlijtig zijn geweest met het schrijven van ziektebriefjes, waardoor er volmachten kunnen gedeeld worden. En zo bijvoorbeeld de Open VLD-kandidaat, de bekende marktkraper Pasky Monet. Hij zou veel stemmen gehaald hebben in een stembureau dicht bij woonzorgcentrum Villa Rosa. En dan zie je ook, ja, het zijn altijd huisdokters, worden ook geviseerd als zo'n huisdokter. Die werkt dan bij Solidaris, een andere is familie van een niet verkozen vooruitkandidaat. Dus alles loopt daarin, alles, ons kent ons, ook dat is gemeentepolitiek. En ons kent ons kan heel veel zaken ten goede veranderen, maar kan ook dingen doen mislopen. En het is aan de raad om te kijken, wat is daar nu juist gebeurd? En dat is belangrijk, dat onderzoek, want je moet niet vergeten, Cato, als je nu ziet, N-VA hadden die 4-5 stemmen meer, dat zou een zetel hebben gescheeld. Ze hebben er nu eigenlijk 4 en dan zouden er dan 5 hebben gehad. Die zetel is naar Vlaams Belang gegaan. Dus iedereen heeft er alle baat bij dat die raad goed kijkt, wat is daar aan de hand? Zijn er onregelmatigheden gebeurd? En zo ja, moeten we ingrijpen? Moeten er sancties komen of niet? Ja, en voor Sint-Truiden zullen we iets weten op 19 december. Nu, als er zo'n klacht gegrond wordt verklaard door de Raad voor Verkiezingsbetwistingen, wat kan er dan gebeuren? Wel, de Raad voor Verkiezingsbetwistingen kan oordelen dat er een hertelling moet komen van de stemmen, maar dat gaat enkel waar er op papier is gestemd. Er kan ook een schorsing van de gemeenteraadsleden worden opgelegd. Of men gaat naar nieuwe verkiezingen, zoals in Bilze 6 jaar geleden, waar Johan Sauwens klacht had ingediend. Die heeft gelijk gekregen uiteindelijk. Er kwamen nieuwe verkiezingen, waardoor Johan Sauwens na die nieuwe verkiezingen als winnaar uit de bus kwam en niet meer Bruno Stege burgemeester werd, maar wel Johan Sauwens. Ja, dus het kan wel een grote impact hebben als die klachten nu gegrond verklaard worden natuurlijk. Dat klopt. Ik denk dat iedereen maar pas gerust is nadat die uitspraak daar volgt en dat we in tussentijd moeten afwachten. En dan is er ook nog Maasmechelen, waar er wel een coalitie was, waar alles goed leek te verlopen. En toch hebben daar burgemeester en schepenen de eed niet kunnen afleggen, Miranda. Wel, het is verbazingwekkend, want burgemeester Raf Terwinge is nu toch ook geen groentje in de politiek. Hij is al 12 jaar burgemeester van Maasmechelen. In verkiezingsnacht heeft hij een meerderheid gesloten, een zeer krappe meerderheid van 18 op 35 zetels en heeft die 18 verkozenen ook de voordrachtsakte van de schepenen laten tekenen. Dat hoort ook zo. Maar uit voorzorg kan je dan ook een aantal opvolgers laten tekenen. En hoe gebeurt dat dan, die verkiezing van de schepenen tijdens zo'n installatievergadering? Wel, de gemeenteraadsvoorzitter moet na de eedaflegging van alle raadsleden nagaan of hij voldoende handtekeningen heeft op die akte van de raadsleden die op dat moment geïnstalleerd zijn van die meerderheid. Nu, in dit geval, in principe hadden zij 18 handtekeningen, maar één van de raadsleden van CD&V werkte op het sociaal huis van de gemeente Maasmechelen, was bezig met ander werk te zoeken, maar heeft plots beslist, ik kan niet van job wisselen, ik ga mijn anciëniteit daardoor verliezen, dus die blijft voor het sociaal huis werken en dat is onverenigbaar om in de gemeenteraad te kunnen gaan zetelen. En omdat er nu haar opvolger die voordrachtsakte in die verkiezingsnacht niet heeft getekend, komen ze maar aan 17 handtekeningen op die akte. Zij kon de eed niet afleggen, haar opvolger wel, maar die handtekening staat dus niet op deze akte, waardoor die gemeenteraadsvoorzitter niet anders kan doen dan die akte onontvankelijk verklaren. De vereiste meerderheid is niet gehaald. En 17 zeg je, Miranda, dat is extra pijnlijk, omdat het gaat om 35 stemgerechtigden. Dus dat is weer een heel nipte. Je weet, als je zo'n kleine coalitie in het zadel zet, dat je iedereen nodig hebt. En je ziet in Maasmechelen 1 iemand om speciale redenen haakt af en je zit in de problemen. Dus dat wordt daar wel uitkijken hoe dat daar gaat aflopen. Waarom hebben ze eigenlijk niet gewoon die opvolger laten tekenen? Want je doet daar ook niks mis mee om al extra mensen te laten tekenen, toch? Wel, burgemeester Raf Terwinge zei niet tijdens de installatievergadering, maar hij zei achteraf wel, ik had daaraan moeten denken. Ik had die opvolgers moeten laten tekenen, maar op het moment dat het akte voorlag om getekend te worden, was er niets aan de hand. Leek het alsof dat raadslid aan een andere job ging beginnen en dan had hij eigenlijk geen probleem gehad tijdens de installatievergadering. Maar ik denk dat de burgemeester intussen zijn les geleerd heeft en
als je de volgende keer nog aan zet komt, opvolgers laat meetekenen. Ja, in the heat of the moment zullen we dan zeggen, is er niet aan gedacht door burgemeester Terwinge. Ja, nu moet er natuurlijk wel een geheime stemming komen voor die schepenen. Hoe gaat dat juist in zijn werk? Wel, nu mag elke partij uit de gemeenteraad, dus ook de oppositie, een naam naar voren dragen voor kandidaat schepen. Er moeten 6 schepenen verkozen worden in Maasmechelen. En dan volgt er een geheime stemming. En om toekomstig schepen te kunnen worden, heb je een volstrekte meerderheid nodig. Als dus een van die kandidaten 18 van de 35 stemmen haalt, dan is die de schepen. Maar stel dat het 17-17 wordt, dan hebben we een probleem. Dan moet er een tweede stemronde volgen. En dan gaan de 2 sterkste kandidaten uit de eerste ronde door. Er volgt opnieuw een geheime stemming. Slaagt een van die kandidaten er niet in om de meerderheid te halen, of we komen terug op 17-17, dan geldt het aantal voorkeurstemmen van de 2 kandidaten. En diegene met de meeste voorkeurstemmen wordt dan schepen in de gemeente Maasmechelen. En stel dat dat gebeurt, kan het zomaar eens zijn dat iemand uit de oppositie ineens in het schepencollege zit van de meerderheid. Dus daar zou misschien nog wel een verrassing uit de bus kunnen komen dan? Fractieleider Andy Pieters van de grootste oppositiepartij ADEM-N-VA hoopt daar natuurlijk op. Hij heeft de gemeenteraadsleden opgeroepen om eens in de spiegel te kijken en voor jezelf na te denken, wat voor een gemeenteraadslid wil ik zijn? Iemand die voor een stabiele coalitie gaat en bestuurskracht, of iemand die gewoon de partijlijn volgt? Ja, dan moet je weten, Miranda, Andy Pieters, dat is niet de eerste de beste, was kabinetchef jarenlang van minister Zouhal Demir. Sterke man van de oppositiepartij, is iemand die zeer goed en snel kan communiceren. Wij noemen hem soms al eens lachend de Rasputin van Limburg, omdat hij natuurlijk ook zeer strategisch kan. Hij is iemand, Ralf Terwinge mag dan daar al jaren zitten, die heeft aan Andy Pieters wel een vette kluif, dus ik zou er niet gerust op zijn en ik zou alles goed afdekken en zorgen dat dat tot een goed einde, want dat is niet vanzelfsprekend. Is de burgemeester er wel gerust op nu? Hij geeft die indruk van wel. Hij zegt dat er veel vertrouwen is binnen de nieuwe meerderheid. Ik denk ook dat hij binnen zijn eigen CD&V door een aantal bevoegdheden te delen gezorgd heeft dat iedereen bediend is, om het dan zo uit te drukken. Ik hoor in de wandelgangen bij andere CD&V'ers dat dat wel allemaal in orde zal komen, maar er hoeft ook maar iemand per ongeluk verkeerd te stemmen of vergeten iets aan te duiden. En het spel zit op te wagen. En ik hoor ook in die wandelgangen dat Andy Pieters aan het uitkienen is. Ja, op welk moment ze met welke kandidaat gaan komen, in de hoop misschien toch iemand van gedachten te doen veranderen en te laten overlopen naar de oppositie in het stemgedrag. Ja, dat is toch wel een bijzonder systeem, als ik dat mag zeggen. Hè? Want dan kunnen we dus inderdaad zitten met schepenen uit de oppositie. De mensen weten ook niet wie voor hun gestemd heeft. Dus eigenlijk zit je daar onwetend bijna als schepen op dat moment. Deze week heeft bevoegd Vlaams minister Hilde Krevits dat eigenlijk ook al gezegd. Kijk, zo'n geheime stemming, dat is zo'n beetje het spel De Verraders op tv. Je weet, iedereen lacht naar mij, maar dan gaan er een paar mij een mes in de rug kunnen steken. Dat zie je bij zo'n geheime stemming ook. En stel, kandidaat X wordt schepen voor 6 jaar, haalt het met een meerderheid. Hè? Elke fractie mag een kandidaat naar voren schuiven. Ja, dat wordt heel moeilijk werken. Want bij elke belangrijke beslissing, pak nu Maasmechelen over de Rijksweg, over infrastructuur werken, ja, dan weet die schepen, gaat een dossier op tafel leggen en die weet niet wie staat achter mij en wie niet. Heb ik een meerderheid? De stemming is ook geheim, zoals de naam het zegt. Dus hij weet niet op wie kan ik tellen en op wie niet. Nu, een kleinere gemeente wordt al snel duidelijk, omdat natuurlijk na een gemeenteraad wordt er alles tussen pot en pint gezegd van, ja, hij was voor, hij was tegen, en zo verder. Maar het is geen toonbeeld van duurzaamheid. Dus je gaat zien, op die 6 jaren gaan daar toch wel wat accident de parcours gebeuren. En Hilde Krevits heeft nu al gezegd, de minister, daar moeten aanpassingen komen, want dit is een zeer moeilijke manier, een zeer moeilijke procedure om een duurzaam bestuur in het zadel te krijgen. Ja, terwijl het dan eigenlijk voor Maasmechelen toch makkelijk vermeden had kunnen worden, dit, hè? Zeer zeker. Ja. Om af te ronden wil ik het met jullie nog eens heel even hebben over de nieuwe regels die nu bij de lokale verkiezingen van toepassing waren. Dat is de eerste keer dat die regels er zijn.
En wat is jullie conclusie daar eigenlijk over? Hebben jullie een idee dat dat een goede zaak is of dat er al dingen zijn die opnieuw besproken moeten worden? Ja, daar gaat sowieso een evaluatie komen. De Vlaamse regering wil dat eigenlijk doen. Hilde Krevits heeft dat aangekondigd in de schoot van de Vlaamse regering. Kijken, het was de eerste keer nieuwe spelregels. Waar moeten we die aanpassen? Een van die spelregels was van kijk, de grootste lijst, de grootste partij op verkiezingsdag krijgt 14 dagen het initiatiefrecht om een coalitie te vormen. Je ziet dat dat in het gros van de gemeente ook vlot is gegaan. Ik bedoel, die uitslagen waren duidelijk. Maar je ziet wel in grotere steden, Antwerpen, Gent, noem maar op, dat in Limburg was dat bijvoorbeeld Diepenbeek een moeilijke procedure. Want je weet, na 14 dagen als de grootste partij er niet in slaagt, dat het initiatiefrecht naar de tweede partij gaat, naar de derde partij. Maar je hebt eigenlijk maar 8 weken, want de eerste week van december moeten die gemeenteraden geïnstalleerd worden. Dus het is kort dag en daar gaan ze volgens mij toch een evaluatie op toepassen. Een tweede is die rechtstreekse verkiezing van de burgemeester. Dus je weet dat de stemmenkampioen van de grootste lijst in de meerderheid automatisch burgemeester wordt. Ik heb het juist gezegd, in Limburg is dat nergens een probleem, behalve in Diepenbeek. In Diepenbeek zie je dat Puur, de partij van Patrick Hermans, 45,8% van de stemmen, nipt groter was dan de N-VA van aftredend burgemeester Rick Kriekels. Rick Kriekels had natuurlijk wel 28 naamstemmen meer dan Hermans, maar zat niet in de grootste partij. En wat is daar gebeurd? De grootste partij kwam aan zet, puur Patrick Hermans. Niemand heeft die man blijkbaar graag, want je hoort daar nogal eens het een en het ander over. En dan hebben de andere, N-VA, CD&V, maar ook Groen gezegd, laat meneer Hermans maar even zweten. En na 14 dagen komt het initiatiefrecht bij de tweede partij, Rick Kriekels. Die heeft de versnelling gevoerd en je hebt er nu dus een bestuur, N-VA, CD&V en Groen. Dus dat is eigenlijk de enige gemeente met 10 verstanden ook. Wat ik er even wil bijzeggen, Hasselt. Hasselt was het kartel Open VLD N-VA de grootste, 13 zitjes. De tweede partij, CD&V, had minder zetels, maar daar was Carolien Mondelaars, de stemmenkampioen, had 1000 voorkeurstemmen meer dan Steven van de Put. Maar omdat haar lijst niet de grootste was, had zij niet het initiatiefrecht. En dat maakt dat Steven van de Put burgemeester kan blijven. Dus veel grote ongevallen, accidenten zijn er niet gebeurd. Hier en daar zie je dat. Maar ik denk toch dat die Vlaamse regering gaat kijken, hoe kunnen we daar, ja, hier en daar duikt daar een koortsblaasje op, als ik het zo mag zeggen. Hoe kunnen we dat heel snel de kop indrukken? En dan een derde, we hebben het juist gehad, die geheime stemming, die Russische roulette. Ja, ik bedoel, dat is geen teken van goed bestuur. Dat is de verraders in kwadraat. Ik denk dat de nieuwe Vlaamse regering daar ongetwijfeld een mouw gaat aanpassen voor dat te voorkomen. En dan was er ook nog de opkomstplicht natuurlijk. Hè. Daar is het al heel veel over gegaan. En daar zijn ook steeds meer studies over naar boven gekomen. Of dat nu effectief invloed heeft gehad op die verkiezingen. Hè? Ja, zo'n 40% gemiddeld is niet naar die stembus geweest op 13 oktober. En de Universiteit van Gent heeft onderzocht wie is er dan thuisgebleven. Dat bleken dan vooral laaggeschoolde jongeren en vrouwen te zijn. Maar overal heeft dat geen effect gehad op de verkiezingsuitslag, omdat die thuisblijvers mensen waren uit alle partijen. Alleen voor Vlaams Belang en Groen was dat een minimaal effect. Misschien de grootste conclusie, die 40% die niet gekomen is. Hoe komt dat? Moet die lokale politiek, die eigenlijk het dichtste bij ons staat, dan nog meer onder de mensen komen? Moeten zij, als ze naar een eetdag gaan, niet met een clubje aan de tafel zitten, maar tussen andere mensen gaan zitten en de spaghetti opeten? Ik denk dat daar toch een oefening zit voor alle gemeenten, om eens te kijken hoe kunnen we het gemeentehuis nog beter naar onze inwoners brengen. Ja, dat is misschien inderdaad de belangrijkste conclusie dan. Dan wens ik jullie nog heel veel succes met de resterende 7 gemeenteraden die geïnstalleerd moeten worden en bedankt voor de uitleg. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.